nu zijn jullie allemaal met zoveel. En niet persoonlijk, maar jullie zijn niet meer. Zometeen zijn jullie weer leuk hoor. Okay. Naomi schrijft en maakt theater on the spot. Dus improviseert. En doet dat in connectie met anderen. Ze gaf de lama's als voorbeeld, zodat ik er een idee bij kreeg. Ik dacht, oh ja, dan weet ik wat je doet. Dan moet je heel snel kunnen schakelen in je hoofd. Want je bent eigenlijk continu aan het reageren, natuurlijk. Of ja. Iets aan het planten. Het is ook een beetje, je moet een bepaald gevoel voor humor, denk ik, hebben. Dus dat, ja. En delen ook met die groep. Dus dat is op zich. Ik heb heel lang met mijn zusje samen een groep gehad met een paar meiden, waarbij wij een les gaven. En mijn zus en ik hebben gezegd dat je elkaar aankijkt en weet gewoon dat de ander precies dezelfde stomme gat weet op hetzelfde moment. En daar komt nou heel veel leuks uit geworden. Ik vond het wel interessant. En toen vroeg ik, en waarom dan dichten? Want niet dat het een tegenovergestelde is, maar improvisatietheater moet je met anderen doen. Want je wil tennissen, je wil interactie, actie-reactie. En dichten is eigenlijk jij. Toen zei Naomi, dat is waar ik mijn ei kwijt. Daar kan ik dat stukje van mezelf in kwijt. En dat vond ik wel heel mooi. Nou ja, dat is, gedichten is voor mij poëzie, is verwerken. Improvisatie, stand-up comedy, cabaret. Dat is voor mij de humor die ik door mijn hele leven heen. Ik kom uit een familie, wij maken zelfs geintjes op crematies. Serieus. Een soort overleving. Het is een overlevingsmechanisme en dat is heel handig om mee te kopen. Aan de andere kant is het ook heel fijn om af en toe gevoel kwijt te kunnen. En dat doe ik in gedicht. Nou, wat fijn dat je dat met ons wilt delen. Dankjewel. Ja. Geef haar nog een applaus. Ondertussen hebben we een structuur, hè, mensen. Zie je, we zijn een team. Want jullie weten, nu wacht je wel even totdat het stil is. En haar tijd gaat in op het moment dat ze contact met jullie maakt. Dit gedicht schreef ik naar aanleiding van het sterven van mijn vader, waar ik als enige getuige was. Alles wat er was. Alles wat er was, verlaat, vergaat waar je bij staat. Ontbindt of wordt ontbonden. Onontbonden in een ogenblik, west van driekwart eeuw leven. Een westje as, een handje zand, verloren tijd, wat spijt misschien. In mijn vingertoppen hoor ik het wegzervende kloppen. Voel ik de echo van je voeten, voor je nergens heen verdwijnt. Niets is wat het altijd was. Leven wordt schromelijk overdreven, waar sterven ergens weerzien schijnt. Deze is gewoon voor de lol. Puur natuur. Ik tijger in de nacht, ik boezel 's morgens vroeg. Ik mug als ik een antwoord wil en ik kater naar de kroeg. Ik leeuw wanneer je aan mijn zus komt. Ik kwal een dagje aan het strand. Ik hommel druk vervuld van ijver. Heb dan neushoornig zeer het land. Hier muis ik een regendag door. Daar pauw ik mezelf wat op. Ik ezel op mijn blonde dagen. Veel vraat bij dubbelzout het op. Ik zeemeel door de grote wereld. Doe nijlpaardig aan de lijn. Beadder je als ik je stom vind. Ik egel wanneer ik alleen wil zijn. Ik vogelbek die er graag op feestjes. Golden Red liever van plezier. Mijn leven is met recht beestachtig. Dan ben ik toch een lekker dier. En de laatste is gewoon. Die is er gewoon. Voordracht. Je volgt vloeiend de inkt, denk je. Maar soms verdwaal je zinloos. Weet je geen woord te vangen. Ontgoocheld tracht je dan de echo vast te klampen. In stilte giechelen. Je begrijpt alles net niet.
wilt mee, Naomi? Nu wel. Lekker, hè? Toch? Ja. Call it excitement, weet je wel? Het is hetzelfde.